So ek kan Ja, precies. Wel gedaan. You said before the race, julle het voor die race gesê julle gaan hardloop 26, julle gaan hardloop 23, 25 denk ik. Hoe het hulle gevoel en hoe het te gaan? Of is het goed te gaan? Ja, die ultimate goal was geweest om like dat die twee sterkste mannen eerst te beginnen en dan de andere twee atleten om eindig. So Zwerre het redelijk goed uitgegaan, het baie hard uitgegaan. En dat is wat hij gedaan het en ik was die tweede lijn, die tweede been. En dan was het mijn andere trainingpartner Curtis en dan Warren was die laatste. Die koers is redelijk vlot, die wind, geen wind. En ja, die andere atleet het dus baie gedrukt, ons het gedink dat het baie makkelijk is, dat was nogal niet zo makkelijk. En ja. Ja, maar die andere mannen, hoe het hulle gevoel? Jy het die laatste been gehardloop, hoe het jy gevoel? Mijn doel was om onder 6 minuten te hardlopen. Ik heb 5 minuten, 48 seconden op karren. En als ik kon, was ik achterna om onder 24 minuten te komen. Maar toen zien we onder 18 minuten die laatste ronde. Toen mag ik ook onder 6 minuten te gaan. Zo is het zo wat bereikt vandaag. Ja, nee, wel gedaan. Dat is een goede, zoals hulle sê, een goede spanpoging. Goed, great teamwork, maar Zwerre. Thank you, baie dankie.